Denken jullie ook wel eens, als ik nou meer tijd had, dan ging ik wel sporten. Of je hebt het te druk, of de oppas is ziek. Er zijn altijd excuses om niet te sporten of om niet naar de sportschool te gaan. Daarom wil ik het naar de mensen thuis brengen. Mijn naam is Constance Koenengracht. Ik ben eigenaar van Mac Sports Club. Dat is een fitnesscentrum in de binnenstad van Maastricht. Dat heb ik sinds 2005. En in 2010 ben ik daarbij met een body-mind studio, een yoga studio begonnen. Ja, ik vind het dus heel erg leuk om met sport en met beweging en ontspanning bezig te zijn. Het idee is dus om een fiets of een loopband bij de mensen thuis te brengen. En je krijgt dus ook een afspraak met een personal trainer. Dan heb je een kort gesprekje over je doelen, etc. De les die je gaat doen is speciaal afgestemd op jouw wensen en ook wat je nodig hebt. Op de app die op je fiets zit of een iPad kun je precies zien wat je moet doen. Je krijgt een les op die app. Je progressie wordt gemeten, hoeveel weerstand je duwt. Alle vorderingen worden bijgehouden. En de keer daarna krijg je weer een afspraak en kun je dat weer bespreken. En kun je het ook uitbreiden met voeding en met krachttraining. Dus je kunt het echt zo gek maken als je zelf wil. Iedere deelnemer die voor mijn programma kiest, krijgt een personal trainer, online coaching, programma op maat gemaakt. Desnoods ga je in je pyjama sporten, maar geen smoesjes meer. Dus wat ik zoek is de transport. De fietsen moeten naar de mensen thuis gebracht worden, daar moet er infrastructuur voor zijn. ICT-stuk, dus de app op de fiets, de progressie meten, al dat soort zaken. En de marketing.